Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. Mijn naam is Oscar van Dam. En we hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat bankdirecteur José Jardim per direct vertrekt. Tenminste, vanochtend heeft de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten laten weten dat Jardim per 30 juni aftreedt. Dat is aanstaande maandag. Hij maakt de overstap naar de private sector, waar hij leiding zal geven aan een commerciële bank. Er wordt niet gezegd welke bank, maar lange tijd werd hij gelinkt met Banco di Caribe. Dat moeten we nog bevestigd krijgen, maar in ieder geval werkt Jardim niet meer als financieel-economisch directeur van de Centrale Bank per aanstaande maandag. Volgens de bank is in de afgelopen periode in goed overleg gewerkt aan een zorgvuldige afwikkeling van het vertrek. In het kader is met de heer Jardim afgesproken dat hij zich niet langer actief zou bemoeien met de werkzaamheden en de instellingen die onder haar toezicht staan. Hij is alleen nog betrokken geweest bij de overdracht van lopende dossiers. Zoals bekend was Jardim onder meer minister van Financiën. IJsOM levenslang voor Nuto. Dat heeft het Openbaar Ministerie op Curaçao afgelopen donderdag bekendgemaakt. Hij wordt levenslang geëist tegen Irvin Nutu Wawu. Afgelopen maandag is in het kader van het Themis-onderzoek een marathonzitting tegen Wawu begonnen. Hij wordt onder meer verdacht van betrokkenheid bij meer dan 10 moorden en moordaanslagen. Ook wordt hij verdacht van betrokkenheid bij de smokkel van in totaal 340 kilo cocaïne. En zou hij als leider van de bende No Limit Soldiers een criminele organisatie hebben geleid. De behandeling van de zaak vindt plaats in de zwaar beveiligde marinebasis Parera. En maandag om 9 uur gaat de zaak verder. Meer bedrijven krijgen internetconcessie. Dat heeft de minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning, Charles Cooper, gisteren bekendgemaakt tijdens een vragenuurtje in het parlement. Dat vragenuurtje kwam naar aanleiding van klachten over de slechte dienstverlening van Flow. Hij benadrukte dat er nu meerdere bedrijven een concessie krijgen. Flow is momenteel de grootste aanbieder. Daarbij krijgt ook Tres, dat overgenomen werd door Digicel, en Terramobiel, die tot uiterlijk december van het eind van het jaar de tijd heeft om operationeel te worden. En is er ook aan Aquatel een concessie verleend onder de naam Connect. Als buitenlandse bedrijven diensten willen aanbieden, Starlink werd eerder genoemd, dan moeten zij zich ook vestigen op het eiland om een concessie te krijgen. Veel verkeersborden in slechte staat. We zien het allemaal als we regelmatig op straat rijden. Op verschillende locaties is te zien dat de verkeersborden zijn omgevallen of soms met een auto omver zijn geduwd. Wat in de meeste gevallen het gevolg is van een verkeersongeval en in sommige gevallen dus van vandalisme. Maar omdat die borden op strategische punten staan, is het wel belangrijk dat ze weer in glorie verrijzen en weer te zien zijn. Maar het is nu te zien dat al maandenlang, soms wekenlang, soms maandenlang, de borden op de grond liggen zonder te worden hersteld. En onze fotograaf heeft verschillende beelden daarvan gemaakt. Ongeluk met 5 gewonden, dat gebeurde gisteren in de late namiddag. Het was een ongeluk tussen een auto en een vrachtwagen op de Camina Quirigorria Curie. Daarbij raakten 5 personen gewond, waaronder een minderjarige. De politie was ter plaatse om het verkeer in goede banen te leiden, maar de brandweer moest het voertuig openknippen om de beknelde inzittenden te bevrijden. De slachtoffers zijn met 3 ambulances overgebracht naar het CMC om verdere medische behandeling te ontvangen. Volgens de eerste informatie die de politie heeft ontvangen, lijkt het ongeval veroorzaakt te zijn door het niet verlenen van voorrang. Let daarop. En het Curaçaose parlement praat op 3 juli over de wijziging van het minimumloon. Dat was een voorstel. Dat is een voorstel van de fractie van Man Pin. En het gaat om het opheffen van het loonverschil tussen jongeren van 18 tot en met 20 jaar en werknemers van 21 jaar en ouder. Hierover zal het parlement op 3 juli spreken. En de fractie van Man heeft ook al een wetsvoorstel ingediend om de arbeidsregeling 2000 aan te passen. En deze wijziging is bedoeld om alle vormen van discriminatie tegen werknemers in de haven- en luchtvaartsector af te schaffen. Minister Hato ontwikkelt groeitraject Cresce. Charlton Hato, de minister van Justitie, heeft een toekomstgericht ontwikkelingstraject gelanceerd bij JJIC.
En deze justitiële jeugdinrichting Curaçao is samen met Hato gestart aan dat nieuwe traject om meer toekomstbestendig te zijn. Dat is nodig omdat de JJIC al enige tijd met toenemende druk kampt. De zorg en begeleiding die aan jongeren geboden moet worden, komt steeds vaker onder druk te staan door een hoge werkdruk, verouderde werkstructuren en beperkte ruimte voor gezamenlijke reflectie en verbetering. De minister wil een nieuwe richting instaan en daarom is hij met Cresse begonnen. Het is een traject dat loopt tot en met april volgend jaar. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Curaçao, want in de afgelopen week hebben we tijdens 2 naturalisatieceremonies in totaal 112 personen het Nederlanderschap verkregen. Ze legden een verklaring van verbondenheid af ten overstaan van de gouverneur van Curaçao. En het gaat om 112 mensen die van een andere nationaliteit Nederlander zijn geworden. Daarvoor hebben ze ook een cursus gevolgd. En zij kunnen nu met een paspoort van Nederland de samenleving verder versterken. Politie Aruba begint met pilot voor bodycams. Dat is vandaag bekendgemaakt. De politie laat weten, wij luisteren naar onze gemeenschap en samen met technologische vooruitgang is onze organisatie volop in ontwikkeling. En dat is onder meer een stokpaardje van hoofdcommissaris Arnhem. Die wil de visie van de politieagenten ontwikkelen en ook digitalisering met een focus op technologie bevorderen. Er zijn meerdere projecten, maar het bodycam project gaat nu beginnen per 1 juli. En dat moet bijdragen aan meer transparantie, veiligheid en professionaliteit. En daar kan Curaçao misschien ook van leren, want de pilot begint en daarna worden de uitslagen, de uitkomsten daarvan bekendgemaakt. Eerbetoon aan Johnny Boer op Curaçao en Bonaire. De Nederlandse kok overleed eerder dit jaar op Bonaire en op 3 augustus brengen verschillende topchefs een eerbetoon aan hem. Dat gebeurt op Bonaire en eerder wordt er ook een eerbetoon aangehouden op Curaçao op Boase. Op die manier herinneren ze Johnny Boer als een trendsetter en als een zeer invloedrijke Nederlandse kok die in Nederland verschillende Michelinsterren heeft gewonnen en daarna zijn vleugels uitbreidde naar Curaçao en Bonaire. Dan is er een gratis concert op het Brionplein tijdens de Dag van de Vlag, dinsdag 2 juli. Dat wordt georganiseerd door Fondation Bon Intention en die hebben Sonero Son uitgenodigd om het podium te betreden en het publiek te trakteren. Gratis concert op een muzikale reis vol nostalgie en ritme. En het gaat met muziek over legendarische orkesten als Estrellas del Caribe en San José, maar ook hun eigen repertoire. En Fondation Bon Intention nodigt iedereen uit om te komen. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want Colombia wijst belangrijke Amerikaanse uitleveringsverzoeken af.
De nieuwe minister van Justitie van Colombia liet gisteren aan persbureau AFP weten dat sommige belangrijke uitleveringen van drugsverdachten aan Amerika zullen worden opgeschort. Zelfs als dat de toch al gespannen relatie met Washington verder verslechtert. Eduardo Montalegre verklaarde dat de prioriteit van de regering is om dissidente leiders naar de onderhandelingstafel te brengen in plaats van naar de gevangenis. Soms gaat het om leiders die diep verwikkeld zijn in de cocaïnehandel. Maar de bedoeling van Colombia is om hetzelfde doel op een andere manier te bereiken. De georganiseerde misdaad ontmantelen, drugshandel beëindigen. Maar ze willen niet alle uitleveringen aan de VS opvolgen. Colombia weigert momenteel tenminste 2 prominente guerrilla-leiders uit te leveren aan de VS, waar ze worden gezocht wegens drugshandel. En Amerika die denkt nu hardop over het plaatsen van Colombia op een zwarte lijst, wat weer heel nadelig voor dat land zal zijn. Dus de 2 landen staan hard tegen hard. In Washington gaan al stemmen op om Colombia op een zwarte lijst voor drugshandel te plaatsen, wat zou kunnen leiden tot het schrappen van bepaalde fondsen en grote reputatieschade. Maar Montalegre noemde dat onrechtvaardig. We houden het voor u in de gaten, zoals we al het nieuws voor u in de gaten blijven houden. We wensen u in eerste instantie een heel prettig weekend. Tot maandag, dan zijn we er weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.